Stef Klasses, deelnemer beste singer-songwriter. Bootcamplessen steeds populairder. Het is vandaag 22 mei, dit is het Pelemaasjournaal. De populariteit van het Venrayse winkelcentrum blijft dalen. Dat blijkt uit tellingen van het bureau Locatus dat tweejaarlijks een onderzoek houdt. In 2013 waren er gemiddeld 50.000 bezoekers per week. In 2011 lag het centrumbezoek wekelijks op 52.300 personen. 2 jaar eerder waren er nog 55.000. Het afnemende centrumbezoek heeft ook gevolgen voor de parkeerinkomsten. Die zijn vorig jaar gedaald naar 1,3 miljoen euro, een vermindering van 86.000 euro. Het verlies werd deels gecompenseerd door de stijging van parkeerboetes. Dagelijks worden er voor ruim 1000 euro aan parkeerbonnen onder de ruitenwissers geschoven. Stef Klasses uit Veulen doet mee aan het televisieprogramma De Beste Singer-Songwriter van Nederland. Hij is een van de 32 kandidaten die meedoen aan de 3e editie van het programma. Aanstaande maandag is Stef te zien in de 2e aflevering van De Beste Singer-Songwriter. Alhoewel de muzikant uit Veulen begin april al wist dat hij één van de gelukkigen was, heeft hij het lang stil moeten houden. Tot deze week. Toen plaatste Stef een bericht op Facebook. Daar kreeg hij enorm veel reacties op. Het talent uit Veulen stond niet meteen te popelen om zich op te geven voor de singer-songwriter-wedstrijd. Nou, ik heb heel lang getwijfeld of ik mezelf wel op wilde geven. Maar uiteindelijk, Nielsen heeft mij een beetje... Ik heb in het voorprogramma van Nielsen gestaan en hij vertelde dat het wel heel erg een boost gaf in zijn carrière. En dat is nu ook wel te zien. Dus misschien dat ik dat ook wel kan gebruiken. In totaal hebben 700 mensen zich aangemeld. Na enkele auditierondes bleef Stef samen met 31 anderen over als televisiekandidaat. Hij heeft meegedaan met het nummer She Will Help You Out. And when you try to forget the past, then you give the key of your diary to someone who will take your body. She will help you out. Stef mag natuurlijk weinig loslaten over het verdere verloop van de competitie. Maar wel kan hij vertellen dat deelname een positief effect heeft gehad op zijn inspiratie. Het is sowieso een heel inspirerend geweest, die opnamedag sowieso. Dat je heel veel mensen leert kennen en ze schrijven ook allemaal anders. Dus je gaat heel erg, heel veel gaan schrijven eigenlijk. Dus je bent eigenlijk daarna nog meer gaan schrijven omdat je geïnspireerd raakte door het programma? Ja, precies. Want ik zat ook een beetje vast voordat ik meedeed. Dus het is al een iets ouder liedje waarmee ik me heb ingeschreven en ook gespeeld. En nu gaat het eigenlijk wel goed met schrijven juist, ja. Stef is aanstaande maandag 26 mei te zien in de beste singer-songwriter van Nederland. Van de 8 kandidaten die in deze aflevering te zien zijn, gaan er 2 door. Het programma begint om 10:50 s'avonds op Nederland 3. She will help you out. Er is geen stormloop geweest bij het inleveren van grof tuinafval. Vanaf 1 juli 2013 kan grof tuinafval gratis worden aangeboden op het Milieustation. De gemeente verwachtte een stormloop, maar die bleef uit. Vorig jaar ontving het station 2609 ton aan grof tuinafval en kerstbomen. Het was slechts 40 ton meer dan een jaar eerder. In het eerste halfjaar was het aanbod heel laag door het koude voorjaar, waardoor de stroom tuinafval pas laat op gang kwam. Ook de inzameling van groente, tuin- en fruitafval daalde, van 44 naar 42 kilo per inwoner. Een aantal deelnemers van Bootcamp Power Venray neemt aankomend weekend deel aan Venlo Stormt. Een nieuw evenement waarbij een aantal kilometer wordt hardgelopen, maar ook hindernissen moeten worden genomen. Bootcamplessen zijn razend populair. Bootcamp is een sport waarbij je buiten in een groep kracht- en conditionele oefeningen doet door het bos of door een stad. Het is toegankelijk voor iedereen, ook voor mensen die net beginnen.
In principe niet. Ik vraag wel altijd de achtergrond vragen we op van wat ze wel gedaan en wat ze niet gedaan hebben. En we ter plekke differentiëren we in bepaalde oefeningen, dus van makkelijk naar moeilijk. Diegenen die al wat langer zijn, die weten de oefeningen al. Degenen die nieuw zijn, die geef ik eigenlijk de basisoefeningen. Dus de differentiatie zit wel in een training. En ze krijgen of wat minder tijd of wat minder herhalingen maken ze, zodat ze gewoon op hun eigen niveau kunnen trainen. Iris is een van de deelnemers en traint al bijna 2 jaar. Zij haalt veel voldoening uit de bootcamplessen. Het is de voldoening dat je sterker wordt, de conditie gaat omhoog, ik zit lekkerder in mijn vel, maar ook in mijn hoofd gewoon de week te lekker uitrennen en dat is wel heel fijn. Was dat ook een van de redenen dat je daaraan begonnen bent? Ja, ik ben niet zo'n teamsporter, dat is niet helemaal mijn ding, maar alleen sporten, wat ik al zei, dan ga ik toch niet helemaal tot mijn grens, tot wat ik wil. En dit is voor mij de ideale combinatie. Ik heb wel de vrijheid om te gaan wanneer ik wil. En ik vind het heerlijk om na een drukke week even flink te sporten. Ja. Bootcamp Power geeft op diverse tijden lessen in Venray. Tot zover dit Pelemaasjournaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met vrijdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuwsjournaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer. Aankomende nacht is er veel bewolking en er valt af en toe wat regen. Morgen overdag is het wisselend bewolkt. Later op de dag valt er een enkele bui. De temperatuur loopt 's middags op tot zo'n 22 graden. Ik wens u nog een hele fijne avond en graag tot morgen.